Van der Velde, ja, de supporters hebben het vertrouwen op zijn in de directie. De sponsoren komen in opstoen. Kwart zijn, de sportclub Heerenveen is een club in opspoor. Ik kan me voorstellen dat met jou ook zeer dan. Ja, het weer natuurlijk een heftige week, hè? Want zelf ben ik 14 jaar alleen al in Peteerwest met de directie en raad van commissarissen, de voorzitters, ik van het stichtingbestuur. En hier kenbaar maken dat ik dat vervelende stuk, wat ergens in februari om is krauwen hier en in diverse media publiceert hier, dat ik dat onacceptabel vond. Hè. Weer een baggerstuk, dat weer ronduit vervelend, met al die gemene aantijgingen die absoluut onweer waren. Nou, had ik overwogen om in der directie te verweren. Nou, uiteindelijk weer daar een hele grote groep mensen die zei, doe dat nou net. De supporters, beide supportersclubs, die zijn, Riemer, hou je rustig. Nou, dat geldt ook voor het bestuur van de Actie 60. Nou, met de meesten van het bestuur ondernemerssociëteit, hetzelfde verhaal. Dus ik ga me voor jou een maand stilhouden. Nou, eind van de rit hadden ze beloofd er zo'n correctie komen. Nou, die correctie die staat in de volksmond bekend als het fotje. Nou ja, daar ken je helemaal niks mee. Ik vond dat ik een correctie van 2 keer niks. Nou, uiteindelijk had ik deze groep gerealiseerd dat ze een gesprek met mij hadden doen. Nou, dat gesprek had een 14 dagen in West. Nou, dat had niks opsmieten. Nou, we hadden nog van beide kanten geprobeerd om alsnog een discussie op gang te krijgen. Nou, ik hier zelf net de behoefte om daar nog bij te wezen. Jan Harmsma en Sjoerd Veenstra hadden het gesprek voerd namens mij. Nou, er is op geen enkele manier resultaat boekt, althans net in die richting wat ik wil. Dus dat betekent dat we ouder aan de wijze daar een nee op uw verzoek kregen. Nou, dat weer dus wat mij betreft teleurstellend en dat houd ik in dat wat mij betreft ik er wel klaar mee ben. Maar waar roen dat peteer, dat tweede peteer, met jouw vertrouwenspersoon Harmsma en Veenstra, met Robert Veenstra en de vastzitters van het stichtingsbestuur en van de Raad van Commissarissen, waar rint het dan uiteindelijk op stikken? Dat ik wil een excuus had. En toen eerst begreep ik, terug de woordvoerders of de vertrouwelingen die van mij, is toen dit wel besputsen. En toen zei dat willen we misschien wel, maar ik afstand nemen van een aantal dingen. Want die had ik wel eens wat zijn. Nou, en wat had ik hier? Vond ik net dat ik de zondebok weer. Vond ik absoluut net. Ik ga hier en daar wel eens een keer wat zijn. In de periode van vorig jaar naar nota heb ik binnen de club diverse keren mijn opmerkingen maken over de onrust binnen het personeel, binnen de ontevredenheid bij sponsors in het kader van de behandeling. En ik heb mijn nodige opmerkingen maken over het publiek. Hè? Wat bepaalde dingen, dat merk je, dat jij eigenlijk net goed vond. Nou, ik denk, laten ze nou eens uitzieken waar dit aan markeert. En toen heb ik het verzoek die om eens een onderzoek te doen naar waar het fout gaat. Ik heb zelf wel een idee wat net goed zit. Maar ik denk, als ik dat doe, dan zeggen ze, ja, Riemer, de erevoorzitter, die moet ze nog maar eens rustig houden. En dat snap ik best wel. Maar ik vond dat zoveel mensen hun beklag bij mij dienen, dat ik dat oorbrengen moest naar de raad van commissarissen, naar de directie en zelfs naar het stichtingbestuur. Dat had ik dien. Men vond algemeen dat ik me daar net mee bemoeien moest, dat begreep ik best wel. Maar ik kwam op een gegeven moment af hier dat ik de voorzitters joen had van door nog eens een neutraal onderzoek. Nou, dat neutrale onderzoek, dat wil men net. Nou, dat is dan bijzonder jammer, want dat begreep ik nog steeds net. Want als je het nou zag hoe het doet, als iedereen zei, waarom doe je dat onderzoek dan net? Dan krijg je de bevestiging, dan is het publiek tevreden, dan ben de sponsors tevreden, dan ben ik tevreden. Maar we merken al, ja, de sfeer leidt eronder. De toeschouwersaantallen dreigen naar beneden te gaan. De omzetten in het stadion vliegen ik een ras naar beneden. Dus er is van alles aan de hand, denk ik. Nou, en waarom pakken we dat net gezamenlijk aan? We moeten hetzelfde doel hebben. En we hadden steeds hoe we de neuzen maar die een kant uit, zei de voorzitter van de Raad van Commissarissen. En daar ben ik mij mee eens. Alleen dan moet je wel weten welk doel. Je moet gezamenlijk net hetzelfde doel te voetballen. Als je bij een kant uit voetballen wil net. Dat hebben we één keer gedaan. Toen voetballen we Schengereens. Toen wisten we net wie bij Gereens, wie en wie bij u. Dat weer die beroemde wedstrijd. Nou, zo'n wedstrijd heb ik het gevoel spelen we in het werk. Maar de directie van Sportclub Heerenveen zei van dat jou je regelmatig negatief uitlitten hebt over de club.
in de media, dat je Sportclub Heerenveen dus in diskrediet bracht, hè? Doelen zij dan daarmee vooral over het verhaal van het onafhankelijke onderzoek? Weet je over het pleitje? Ik vind dat antwoord dat we eigenlijk door journalisten beantwoorden worden hadden. Als ik regelmatig Heerenveen negatief in het nieuws breng, dan zou niemand dat bevestigen kennen. Dan zou niemand dat bevestigen kennen, dan zou VI dat bevestigen kennen, dan zou niemand dat bevestigen kennen, dan zou al die kranten die mee willen eens bellen, die zouden bevestigen kennen dat ik al die negatieve dingen in Heerenveen in het nieuws breng. En je weet het donders goed, krijg gewoon rekend wie, als ik eens wat is, dan is het dat ik mij verdedig, omdat er onwaarheden over mij verteld worden, of omdat ik even met hem klankbord over voetbal in de breedste zin. Maar nooit met het oogmerk om Heerenveen in het discrediet te brengen. Dat weet hij hem zelf, dus dat kan hij hem zelf vertellen. Ben je lilk? Oh, dat soort aantijgingen, dat kan kloot worden. Want dat is incorrect. Ik mag best wel eens een keer met een Heerenveen bevriende journalist een keer discussiëren over voetbal. En desnoods een keer over Heerenveen. Maar nooit met het oogmerk om Heerenveen in een kwaad daglicht te zetten. En als men dat suggereert, dan ben ik daar boos voor. Jo zei van ik wil excuus van de directie. Hoe dat stik in de corner, schreeuwt terug columnist Albert van Kijpema. En zij zei ze van, ja, wij willen ook een excuus. Maar jou begreep er dus eigenlijk net weer voor. Nee, die krijg ik uitlijn. Ik doe net weer waar ik een excuus voor mij mat. Het enige wat ze dus vervelend vinden kennen, dat is een erevoorzitter eens een keer naar boeten gebracht had van geachte meesken. Nee, dat hij hun al een aantal keren dat vregen hier. Van door nou eens een onderzoek naar het reilen en zeilen van alles binnen Heerenveen. Nou, en daar zou ik me enigszins voorstellen kennen dat ze dat vervelend vonden. Ik vond het vervelend dat ik dat doen moest, maar ik had het gevoel dat ik dat doen moest. En nou, is er een oplossing? Nou, ik vind dat onderzoek is denk ik, als ik de meesten hier en ik zie de groeperingen, dan denk ik dat dat onderzoek voort is. Hè? Dat ligt aan een aantal, de raad van commissarissen enzovoort. En de directie die vinden dat net meer nodig, had het nooit nodig van. En ik heb groeperingen, de supporters en sponsors en ik weet niet hoe medewerkers erin staan, maar ik weet net of dat nog een berg opsmiet. Nee. Toch nog even waarom nou dat peteer en het tweede peteer, maar jou en Veenstra. Want Genien is groter als de club. Zou het misschien net beter wezen dat je hem gewoon tjemoe kan zeggen, oké, we zijn grote kerels, zonder roer. En het met ten goede van de club, we moeten gewoon ophoren nou maar ruzie maken. Ja, ik vind dat er vaststeld wordt, maar laten we nog eerlijk zijn, ik ben erevoorzitter en hoe verder ik geen bevoegdheden. Hè? Dus dat is helder. Dus eigenlijk had men niks mee te schaffen. En als een onderzoek uitwijzen zou dat ik lastig ben voor de club en dat het beter weer dat ik iedere thuiswedstrijd van Heerenveen niet lang weer bloed, dan beloof ik dat ik nooit weer bij Heerenveen kom. Als dat lastig is, als ik de vergeler ben. Datzelfde wil ik wel eens jaren van een aantal mensen die in een club zitten. Nou, en als daar dezelfde uitkomst voor geldt, dat het beter is omdat er misschien iemand in Bergen bloedt, of dat er iemand in België bloedt, of dat er iemand in Langwaren of in Dinges bloedt, dan is dat maar zo. En dan vind ik dat we in het belang van de zaak over aan sluiten. Ja, dat peteer, wie dat trouwens een plezierig peteer? Nou, dat eerste peteer, daar zei iemand van, je houdt wel met elkaar praat, maar je bent net met elkaar in gesprek was, zei een van de meesten die erbij waren. Nou, ik denk dat dat een correcte weergave weer van het gesprek is. Ja, en dan komt er nog een vervolgpeteer. En dat wie dus eigenlijk echt een beetje gedoemd te mislukken? Ja, daar weer duidelijk. De raad van commissarissen wie absoluut net van plan om een excuus aan te bieden. Nou ja, dan dat is voor mij een teleurstelling. Maar daar ga ik het mee te doen. Ja. En wat betekent het dan nou voor jou persoonlijk? Ik bedoel, ja, je krijgt geen excuses. En ja... Nou, ik weet aan dat stuk ben ik al haast wel vergeten wat erin staat. Dat heeft jou een maand lang. Korbach zei dan altijd, man, dan doen ze de vis in die krant, was is doorin. Maar het had Annie en mij wel bijzonder rekken. En ik moet zeggen dat Annie, als het een Annie-lijn hier, dan wie ik van uur 1 af aan, wie ik op de barricaden steen gaan. Maar gezien het verzoek van al die mensen die ik neemt had, had ik dat net dingen. Daar ben ik achteraf wel tevreden over en wel blij mee. Het had wel wat hard zeer dingen.
Maar ik ben wel blij dat ik er net zo op reageerd heb. En ik hier stille hoop dat al die mensen met me kwamen redden zo'n dat dit uit de lucht weer. Het weer voor Heerenveen, voor de club, ik volle makkelijker best. Ze zien de heren hier het zelf ook volle makkelijker aan als ze één keer sorry zijn hier. Dat hier hun, denk ik, dat hier het publiek wel accepteert. Dat hier iedereen accepteert. Ik hier het ik accepteert. Maar dat is net gebeurd. Nee, en nou heb je dus de supportersvereniging die dit vertrouwen opzetten, de rieve commissarissen en de directie, de sponsoren, het publiek. En daarnaast natuurlijk de medewerkers die hier en daar toch, ja, sommigen openlijk en sommigen achter de schermen, toch wat voor een vervelende situatie zorgen. En wat zal er nou gebeuren, denk je jou? En dat is voor hun vervelend, voor die medewerkers, want die werken in een vervelende omstandigheid. We weten net hoe ze ermee omgaan moeten. En ik snap dat het voor de directie en raad van commissarissen uitermate vervelend is. Uiteindelijk is het slecht voor Heerenveen, dus moet er een oplossing komen. Dus moet iedereen over zijn eigen heen stappen. Want hoe strikt naar Josten, de sponsors, 2 groepen sponsors, dat werkt niet. Er is wel 1 goede sponsororganisatie wijzen, maar de meesten zullen het maar kan er eens wijzen. Maar wat er ook gebeurt, dat moet gebeuren. En dat geldt ook voor de supporters. De supporters moeten mij kan er eens wijzen. Het moet weer het ouderwetse zweetje weer. Nou, en ik denk dat er zijn kampen ontstaan. Daar wonen we eerst net aan. Ik wil er net aan geloven. Maar er zijn absoluut kampen ontstaan. En die kampen die moeten zien dat ze toch weer vrede sluiten. Ja, en bedoel je dan ook het kamp Veenstra en het kamp Van der Velde? Ja, ik vind net dat er een kamp Van der Velde is. Er is een kamp Van der Velde maken. Maar ik vind dat ik onafhankelijk, als er iemand van er zijn sponsors die een mening hebben, er zijn supporters die een mening hebben, er zijn medewerkers die een mening hebben. Er is natuurlijk een directie en een raad van commissarissen die met elkaar een mening hebben. Maar ik vind net dat we dat polariseren moeten in een kamp Van der Velde en een kamp Veenstra. Er is een kamp ontevreden mensen en er is een leiding van deze organisatie en die zitten met elkaar niet op één lijn, die had hetzelfde doel net. En datzelfde doel, dat moet men zo snel mogelijk zien te vinden. Ja, want de groep ontevreden mensen, wat hield die grutter? Zij zei ze ek en benamen dan de supportersvereniging Robert Veenstra Matt Vot. Maar is dat een oplossing? Als de mij maar vragen dat ik wat waan wil, dan weet het op zeker dat ik een paar mensen vervang. Daar weer geen enkele discussie over. Dat zou ik doen, maar men vraagt mij niks. Dus is mijn mening op dit onderdeel ik net van toepassing. En ik wil daarin geen onrust met je. Nee. Je bent opgehouden als voorzitter in 2006. Ja. Hoe kan het toch dat het welke voorzitter er zit, er is altijd gedoog? Nou joh. Ja, dat jerk ik wel eens. En eigenlijk is dat heel simpel. Hè? We zitten nou, dat is het hoofditem vind ik. Wat er in de historie gebeurd is, daar kunnen we over discussiëren. Mijn opvolger, er was een afspraak met de raad van commissarissen dat ik mijn opvolger mij benemen mocht. Dat is net gebeurd. Een vriend van mij is beneemd, maar dat was niet mijn keus, want ik had geen kans aan om daar een mening over te gaan. En die had daar dus een liet ze hier zitten. En ik zou de adviseur wijzen, maar dat was net serieus naam. Dus ik ga naar een dik Jellier zijn, dat hoeft voor mij niet meer. En vervolgens had de raad van commissarissen hem naar krap aan en hier had deze voorzitter vervangen. Dus daar hier part nog deel aan. Ik ben op dat moment nobody in de club, alleen nog even de voorzitter krijgen zoals ik nou ben en niks meer. Nou, toen is later is er een nieuw trio kwam, Ima, Henk en Jan. Nou, daar wie commissaris bij. De invulling van de manier van functioneren, dat gold voor mij zowel voor de directie als voor mijn collega commissarissen. Die zitten net op dezelfde lijn als ik. Dat had ik dus op een gegeven moment, na 2 jaar, heb ik gezegd, als je commissaris bent, dan moet je verantwoordelijkheid nemen. Ik vind dat het op deze manier niet gaat en ik stap eruit. Dus op dat moment heb ik mijn verantwoordelijkheid genomen en ik ben eruit gestapt. Nou, en toen is er een situatie ontstaan dat iemand, toen is op korte termijn, hadden ze iemand zocht, dat was Robert Veenstra, en ben iemand Henk en Jan aan de kant zet. Er is een wereld uitgekomen wat ze dus in hun tijd kocht hier aan spelers. Dus is een versnelde uitschrijving was van de diverse transfersommen.
Nou, en daar is een groot verlies gecreëerd van 20 miljoen. Dus de nieuwe huissituatie. Pardon, ik zal even. Ja. Er is een verlies gecreëerd van 20 miljoen. Dus de nieuwe leiding van de club, die heeft gelokt dat ze dus alle wat duurdere situatie die ze hier niet meer in huis krijgen, dus daar heeft er niks meer mee te maken. Die kregen opgeschoonde huishouding. Nou ja, en met Robert, daar had ik een aantal keren mee praat. En Robert zei vaak mij over valstel en herhaling. Dat deed ik wel eens, omdat ik vond dat ze bij mijn adviezen niks deden. Nou ja, en daar kun je zeggen, moet dat dan? Maar ja, maar als ik dan het gevoel heb dat ik voor Pierre Snow daarbij zit, dan is het toch net erg als ik mijn adviseurschap inlever. Nou, en voor de rest vind ik ga in februari mijn adviseurschap inleveren. En dat is het. En vervolgens ben ik vervangen als scout. En vervolgens had men de kranten volskraan. En tot nu toe ben ik mooi rustig best. Ja, want de boetewacht denkt soms ook wel eens misschien van water water vastzetten druk is. Ja, Riemen van der Velde shot altijd mooi oer de schouder. Ja, maar dit is meneer de verslaggever. De boetewacht, dat doet het zo eenvoudig. De boetewacht is op dit moment, als ik de media geloof, is er een heel groot gedeelte van de boetewacht. Die had een mening, die zit misschien wel in het verlengde van mijn mening. Dus ik kan me net voorstellen, de Silver was een PM'en geweest die als verdediging roepen dat ik lastig ben. En die Lense Koopmans, dat is de man van de Rabobank, die hiek er eens een keer mee oor. Ik zei als commissaris, ja, hij zei, dan moet je lastig zijn, want anders word je er later op afgerekend. Nou, en ik denk uit mijn periode als commissaris, dan denk ik dat bijvoorbeeld de directie die mij toen lastig vond, als die nou vrij is, dan denk ik dat die directie nou zei, misschien hier wel net ongelijk. Daar zit je ervoor. En nou, want ja, komt het nog goed, maar Heerenveen? Nou, dat is een helft job. Dat is absoluut zeker. En wat ik pas al zei, er moet nodig gebeuren, de rijen moet sluiten worden. Nogmaals, heel simpel. Moet een doel wijzen wat iedereen hetzelfde doel had. Nou, en dan nogmaals, je moet je ego's, die moet je dus even op boord gooien voor de meesten die er zitten. Ja, op korte termijn. Ja, maar de signalen die ik dan zie ik dat net gebeuren.